En ik heb nog één ambitie, dames en heren. Dat is jullie doen lachen vandaag. Dat is echt mijn enige grootste ambitie, jullie doen lachen. Maar ik moet daar toch een klein beetje een verwittiging bij geven. Lachen kan gevaarlijk zijn. Lachen kan enorm gevaarlijk zijn. Echt waar. Ik weet het uit ervaring. Ik kan u dat meegeven. Ik weet hoe gevaarlijk lachen kan zijn. Ik zal vertellen waarom. Toen ik een jaar of 18 was, heb ik de eerste keer meegemaakt. Ik was toen op stap in een discotheek in Maldegem. Dat is een gehucht in onze buurt. Grens Oost- en West-Vlaanderen, Maldegem. En ik ben er zo aan het dansen, zo in een discotheek, met een kameraad en een vriendin. Op de dansvloer. Stak ik wat te dansen? Allee, Ingrid, ik danste zo niet, hè. Ik was een new waver, hè. Ik was altijd zo op zoek naar een 5-frank-stuk op de grond, hè. The temple of love, love. Zo danste ik, hè. En ik was dus aan het dansen. En allemaal een beetje zatjes. S'nachts de uur. En een vriend van mij die vertelt iets heel, heel grappig. En ik moet er zo hard mee lachen, dat mijn kinnenbak het onderste stuk van mijn bakkes achter dat bovenste schiet. Al iemand meegemaakt hier? Mark? Het is echt verschrikkelijk, hè? Dus dat doet pijn. En als je dat nog nooit meegemaakt hebt, verschiet het ervan. Dus je staat op een dansvloer, je bent aan het dansen, die kerel zegt iets, ga zo... En dan probeert uw vriend te verwittigen van wat er gebeurd is. Zo van... Ja, die gast om de wim, hè. Maar... En inderdaad, wat denken de meeste mensen in het begin? Van, allee, jongen, stop ermee, man. Hoezel je de man? Allee, serieus, stop ermee, man. Je bent zat en al. Hè. En ze geloven niet, Bea, ze geloven niet pas echt op het moment dat er kwijl uit je muil begint te druppen. Dat is echt waar, hoor. Kun je me slikken, hè, Bea? Met je mond op, kun je niet slikken, hè. Enfin, dus ik begin zo wat te kwijlen, leg in deze nog op die dansvloer. En dan zien ze van, oei, het is serieus. Dus wij samen naar Seyssele, West-Vlaanderen, rijden wij samen naar het ziekenhuis. Ik met die vriend en die vriendin rijden naar dat ziekenhuis. Ik aan het stuur. Zatjes gewacht. Toen ging dat nog. Hè. Het rare is ook, je komt naar het ziekenhuis, s'nachts om 3 uur. Je komt er binnen, staat er zo'n toeg. Allee, dat noemt dat receptie, maar ik kom uit Norica. Ik noem dat graag een toeg. En staat er zo'n kerel in een witte kostuum achter. Het rare is, mijn karakter en een beetje drank zorgt ervoor dat je dat toch zelf wilt uitleggen. Dus ik kom er zo binnen. Hallo. Ik ben helemaal mijn broer. En wel, die kerel ook. Zo. Excuseer, meneer. Maar. Ik heb dat nooit meegemaakt. Ik ook niet. Is het daar? En die kerel zegt, meneer, ik zal het een keer proberen helpen. En die pakt 2 van die blauwe latex handschoentjes. Mark, had dat al een keer meegemaakt? Niet goed, man. Kijk, ik had op de luchthaven, man. Godverdomme. Ik wist niet dat hij in stalen tippen zat. En dus die kerel komt van achter zijn toeg, doet die handschoentjes aan en die probeert daar live in die receptie mijn bakkes terug in de kom te trekken. Dus, en dat doet pijn, man. Echt waar. Je zegt zat. Dat gaat niet. Je zegt geblokkeerd, je zegt gestresseerd, die zenuwen krampen. Niet goed. Die legt mij in zo'n kamertje, samen met die vriend, die vriendin, op zo'n soort van massagetafel en die begint te telefoneren. Ja, dokter. Ja, dokter. Ja, dat heb ik al geprobeerd, dokter. Ja. Oké, dokter. Ja, dankjewel. Ja, ik zal proberen, dokter. Oké. Ja. Tot straks. Dat is de boodschap. Tot straks. Goed. Dokter heeft blijkbaar gezegd, spuit die kerel maar al plat. Ik kom af. Als ze u zo'n inspuiting geven, dat je helemaal falliba bent en je hebt al stevig wat gedronken, dan word je nog zatter, hè, man. Echt waar, hè. Het laatste wat ik me kan herinneren, dat is dat die verpleger zegt, wil meneer een kamer met 3 of een kamer liggen? En ik zeg, mijn vrienden, ik wil per se uitleggen dat mijn vrienden niet bleven slapen. Maar dat is blijkbaar ook de vraag niet op dat moment. Ik weet wel dat ik wakker werd. Ik werd wakker van het volgende geluid. En kop en van dat slecht bier en van die verdoving. En ik werd wakker van melk! Hé, hey, melk! Ik moet melk in! En ik keek naast mij en naast mij lag een pp van in de 80, zonder tanden, te roepen achter melk. Ik kende die vent niet en die lag op mijn kamer. Melk! Melk! Hé! Hey, melk! En ik was kwaad op die mens. Ik kijk zo naar die kerel. Uit de bakkes, man! Hij zei, ik kan terug spreken. Joepie! Joepie! En plots, een uur later komt die dokter binnen. Ik zeg, dank u dokter, ik kan terug spreken. Het is allemaal in orde, ik ben genezen, merci. De dokter zegt, ja meneer Van Iefse, dank u wel voor uw enthousiasme, maar eerlijkheid gebiedt mij van toch een paar dingen een beetje te nuanceren. Ik heb toch een beetje slecht nieuws. Door het feit dat je dat nu meegemaakt hebt, meneer Van Iefse, is er een klein beetje van je kaakbeen afgesleten. Dus hoe meer dat je dat tegenkomt, hoe meer dat je dat gaat tegenkomen, meneer Van Iefse. Dus meneer, u zou automatisch de reflex moeten kweken als je moet lachen van onmiddellijk zo te doen.
Iets dat niemand niet doet, hè. 6 maanden later heb ik een lief in Gent. Een tof mieke. Ik moet toegeven, wij dronken nogal graag en veel. Dus wij, samen naar de Aldi, achter ze een blik van die lelijke sperzieboen, een blik Provençalse saus, 3 spieringkotletten en 3 flessen rode wijn. Van Aldi, hè. Chateau Migraine. Hey, le vin qui n'a pas vu de raisin. Dat. Wij, boel opgegeten, wijn uitgezopen. Mijn lief zegt, al was datjes, ik ga naar boven. Ik dacht, frrr, ik mee. Maar blijkbaar was mijn lief al in die fase, ik ben te zat, laat mij gerust. Wist ik niet, kom boven. En we hadden zo'n kamertje, zo'n studentico's kamertje, met zo'n bedje en al van Nikea, zo'n twijfelbedje. En ze ging er gaan inliggen, maar dat was nog een dikke troela, nog een dikke. Dat was een lieve, maar was een dikke. En die ging in die bed gaan liggen, maar echt zo precies een lijk, hè. Die ging op haar rug gaan liggen, met haar handen zo op haar borst gaan zo. En zo lag hij daar. Maar het feit dat dat nog een dikke was, moest ik dus op mijn zijkant gaan liggen, hè. Want het was een beetje een half. En ik lig zo op mijn zijkant, verliefd naar mijn vrouw te kijken, hè. Maar wat ik niet kon zien, dat was dat aan de binnenkant van haar hoofd, was er een kermis bezig. Dat was zo... Maar dat kon ik niet zien, hè. En plots, zonder enige aankondiging, alsof dat er een ressort in haar rug zit, veert hij recht, hè, man. Maar echt, zonder enige... Ik lig zo verliefd te kijken, plots denk ik... En die begint daar te kotsen, hè, man. Maar echt, sperzieboen, boefkotletten, heel een bazaar, rode wijn, bwaks, tot tegen de overkant van de kamer op die witte muur. En ik... Oh, ja. Mijn muil stond terug uit de kom, man. Maar ik wist wat er met te doen stond. Mijn lief was strontpoepeloeren, dus ik die eerst naar de wc getrokken. Naar de wc. En dan ik alleen naar het ziekenhuis in Gent. Met mijn Nopel Cadet City. Gezondheid, manneken. Chance dat er niemand voor u zit, hè, maat. Oh. Wat dan nog doen vandaag? Naar beneden mekken, hè, maat. Enfin. Als je veel moet lachen, dan. Kijk maar uit. Hou maar aan bakkers vast. Ja, het is goed, het is goed. Het is mijn show, man. Hey. Is die voornaam trouwens? Stefan. Alright, dag Stefan. Dus ik met mijn Opel Cadet City... Ik durf bijna niks meer zeggen om te lachen nu. Opel Cadet City. Met mijn Opel Cadet City... Met mijn ruit open, want ja, je wilde die zetels niet kwijt. Moet je voorstellen dat je dan de flieken tegenkomt. Goedenavond. Gedronken, meneer. Kunt u blazen? En dan komt dan dat ziekenhuis. Hè. Dat was toen AZ Sint-Lucas. Halfweg zo'n parking en halfweg dat gebouw is er zo'n ronde deur. Die, als je daar naartoe stapt, normaal vanzelf begint te draaien. IKEA, Macro, je kent het allemaal. Je komt ervoor en dan denk ik... S'nachts 3 uur, die deed dat niet. Dus ik stond dus op dat voetpad. En plotseling zag ik zo aan die deur een papiertje hangen. Nachtbel receptie. En daar zo'n parlafon. Als het Lucas. Hallo. Ik heb een man in mijn hoofd. Jawel, hè. Als je daar zo, hè, 10 minuten op die trottoir staat te sukkelen, hè, dan besefte hoe dan een Hollander hem voelt op de Franse camping, hè. Oh, man. Ja, ofwel begint te applaudisseren, ofwel niet, hè. De kiest, hè. Ik stond dus al op mijn gemak te wachten, zo van, ja, laat ze maar een keer doen, maar nee. Dat is gemakkelijk, dat is heel tof, want dan kan ik soms een keer drinken, hè. Ik dacht, ze weer een applaus. Nee, echt waar, ik hoop dat we dat kunnen bereiken, dat ik iets kan meegeven aan de mannen. En dat ik er u kan doen lachen, dus kijk het uit, hè. Hallo.